Het gaat hier aan. Hallo Susie. Goedie. Ja, voor mensen, wat is dat zo? Ja, moet je ook wel maar luisteren. Moet je dat in hij hoe kan doen? Die. Die hij is amper op nog die. Ja, maar wat is een patel voor mij? Ik heb je met hier. Wat is een patel? Ons gaat gedaan Ik jullie, ik zal goed maken. Ik zal stil maken. hier hij kan voor ons. Ja, ik kom nou. Oké. Ja, jullie. Ja, moet je met komen nou. En je goed, nee. Maar jullie dronk, nee. Moet niet via komen naar heel veel mee. Nee. Die tijd dat kom, ik zoek mijn geld en mij. En ik kan. Ja, ik ben ook bij. Dit is een patel. 300 van de kan. Ja, Nee. voor mij. Voor jou, nee. Hier 200 rand. Het is 400 rand van de open, nee. Alsjeblieft toch, meneer. Maak mij tag voor jullie, nee. Ik zal een zeer maken van jullie, nee. Alsjeblieft toch, nee. Dit is stap, nee. Zal je lief. Ja. Alsjeblieft. Oké, Waar lief wat je nou? oké, let je, nee. Het is maar lekker maar. Maar kom zo lang. Daar, kost pas. Zet me op dier. Hier, zet mij dier eerst. Zet jou dier. Maar ik kan niet uitvallen nog, weet je. Als nog heel na weer kan, zo dit weer kan van ons. Nog heel na. Gaat met jou laag. Jij denkt ik ga met jou laag. Je gaat jou kan hier. En wat zie je jou kan? Ik kan wel zeggen, op wie bij je niet. Nou ja, Eigenlijk doe je samen dan vandaag. was goed voor jou. Ja, ik moet toch krijgen. Ik moet net de kieltjes is droog. Opa's. Ons gaat eerst wel maar eerst op. Ja, ik heb lang gedoogd met wat les voor die goed. Ik skul die oma, hoe kan hier man? Ik skul die oma op. Ik skul die Ik oma, die oma ik skul voor die oma. de goeie man. Hier dan je kan niet aan mij doen, maar ik ook met joppen. Ja. Deze. Hoe gaat het nou? Waar vier voor een glaasje niet? En ik heb dood, ik kan zo lang bij ook niet. Nou, hoe gaat het nou maar? Os, je weet dan als het tegen jou van die twee kanen nou niet. Hoe gaat het nou maar? Ons gaat weer gaan leren. Ons gaat zomaar niet doorkomen en zomaar Ja, ons gaat dan lenen gaan maar. Ik was Ons toch. gaat naar bij je zitten, Ik jij loop ermee op gaat het en dorpstuk. doe je wacht voor ons. Ja. Oma zo uit. Ik heb nou rijdt, ik heb mijn longen nog lekker opgemaakt. Kom, drank klaar. Zo, lang drankie. Jong, jullie is zo ook goed voor een mens. Ik jong, Ja, waar dat doen zei we die, doen ja, we vandaag? Ja, zie, hoe goed eten. Jij morgens mee kan man, die kan niet meer kan zo morgens man. Bijna duur, niet bijna duur. Maar ja, dan waar gaat ik centen krijgen? Want die Bijna gaat niet. te betalen man. Die vrouwen, maak maar met dat die elkaar hier man. Die denkt die gaat ook kan aan hier zitten. Als je alleen drank. Zeker, zeg je nou van die. Zaak van, oh, zoals met nog een kan gaan dan. Ja, schat, er nog een kan gaan. Ja, ga daar, ja. Oh, die moet zeggen, oma nou. Ja, man, met zo'n kopje nog in de Jij bent aan, maar je bent aan. Jij doe maar zwaar. Jij drank te staan, maar. Ja, dat weet je nog wel dat ik mijn plek als de echt nat zie. Als ik graag als mijn kost daar. Hallo. Hallo Chola. Ja, we moesten even terugkomen de vader zijn met een keer Stil even, dan komen we ons samen toe vast dat ik behoorlijk. Ja, we zijn nog gasten hoor, bij mijn broer, mijn maat hier zijn koos gekocht. Zelf bij mij kan. Ja. Nee man, ik moet lopen kijken waar mijn ma van, ik kan nog nooit zo'n jaren mensen zo honger. Ik wil zijn school terug gaan vandaag, als gevolg gaan doen. Horas, hoe ga je hier? Ik heb het alleen. Alleen. Mama, ik was nog niet reageren. Wat is er dan nou? Ik was honger. Ons is honger. Deze nou, ik had die koos, ik had nog met die vrouw weggekomen met die kan man. Mijn ma, er waren nog banen hoor, bij geweest, waar moeten mensen je... Jij weet aan die leerling geld ik afgegaan met kind. Blijf alone de hele dag. Ons nou al moe van. Nee, jij mij, jij vriet. Nou kijk me. Maar waarom oh, ik nog nooit gegeten, maar ik aas hier zijn broodje en... Ik heb die plan gemaakt. Jullie kan bij mij in school. Maar nog steeds. Ik ben bij de school geweest, daar was een broodje met hem te eten. Dat was hier echt niet. Dat is hier echt niet, man. Ik ben bij de school geweest met mijn man. Ja, bedankt man. Ik zeg, ik ga nou koos. Zij reis gaat al. En morgen bij de school.
Jij gaat naar de school toe, Pat. Nee, ik ga niet. Ik ga niet. Duur is het, maar ons kan niet Maar ik kan niet zo komen op de ja, dan kan ik het niet Maar luister, ik ga het zaak, hè. Als ik koop met de kinderen een blok koffie van 's ochtends naar school toe gaan, een zak rijst. Zie je? Het kan niet maken. Reis in de school niet, maar. Maar pas wil je Als het niet waar school is, kan je met de reis in pas op de school niet. niemand gaat zien dat het rijst Ja, is. nou ja. En maar jij kan doen, hoe je gaat zitten en jij reis op. Dit geknie, jong. Die kunnen zitten hier om te waren. Praat net samen die Paul en kinderen. ik kan die koos, ja. Maar kan wat doen met malen? Maar ben je reis iets, man? Nee, ik wil de reis en ik wil goed. Oh, maar ga goed en zo ja. Bij die rijst zien. Ja, en dan jullie zo jammer zijn reis geven. En nou oplopen klaar alsjeblieft. Hey, nou, en die kop kan met 10 gaan. Ga koop jullie reis met potatoes. Angela, hou uit vrouw, weg hier van ons dranken. Laat maar wat zaken op plek en kom. Kom, laat ik net hij rijstgalletje gaat maken. Ooms, ons gaat bier praten. Op mee. Nee, wacht. Oh, wacht, zit in dat stil met mijn kant. Die koskel gaat maken, man. Die ziet. Van die kant, van die kinderen zullen gaan horen. Ja, vrouw, ik ga niet zien. Doe niet. Ja, maar ik Kijk, waar gaat dit aan doen? Wacht. Hallo. Ja, ik weet daar. Ons gaat ook een kans nemen. Ja. Ik heb wel een beetje koffie gemaakt. Hij top had ik een beetje nog gedronken, joh. En wel een stukje brood zeg je. Ja, we genieten. Het kan nog kan voor meer doen, Ja, kijk hier. Ik kom eens met een zaken naar jou toe, man. Wat zaken ze die? Ik wil eens iets leren bij jou, man. Tot Olpij toe, elke diep ook een zaad op het mos. Maar jij laat daar nog nooit een mens betalen, jelle. Ja, Die man vind ik heel ik ga doen dubbeldig, ja. Ik zoek jelle. Ik zoek een zak rijst en een blok koffie met die kinderen mee. Jong, laat ik kijken of ik nog eet, jong. Alsjeblieft, man. En wat is zo sterk drink je met drank slaan en Wat gaan doen nog een kan? Nee, ik ga nu naar de rijschool toe nemen. En hij oma van 6 gaat op die soja mensen. Wow, wapen nog eens. Ja, man, niet man. Jullie Jij moet blijven eten. Als kinders wat die eet om te eten, maar jij Jong, Als op Kwakkie zijn naam. Jong, fuck. Als op Kwakkie zijn naam. Hoeveel zei je, hoeveel is die reis? De reis is 36 en die blok is 72. Ja, het is daarom die Is recht. Maar wat die waren niet in Witbos, ons gaat jou lekker uit zo. Nou, waarom je glaas nu? Oei, ja, jong. Ik ben Ja, ons gaat nog een kan gaan. Jelle, min, jelle gaat even mee samenvatten. Hier mee glaas. Ik wil samen. Nee. Mooi blij, maar net gaat zo dat Je kan weer naar ons toe Bezig, ja, bezig. Bye. Wat ik nog doe, was lekker gaat gaan maken, zie je. Ja, maar hij is zo'n spiel eerst. Als ze daar niet, wat is die volgende naam nou weer? David, kijk hier. Ja, ik heb het weer Alsjeblieft, man. Nee, man, ik heb die nou niet nog met bankauto's bij de ijs, man. Maar het moet die swoepjes uit, denk ik. Ja, ons weer bij je. Ik kan niet het doen, wat. Ons gaat weer naar jou toe komen. Ja, ik ga het helemaal krijgen niet op. Moet die liegen, man, want hij zijn die swoeden. Wie, ik ga het helemaal krijgen. Oké, als weg, Alsjeblieft. jij mag erop gaan. Die mensen gaan met elkaar. Ja, met mij ik zo lang in de reis, man. En jij blijft bij je. Nou, kan je niet hier, man. Laat ons met die van de kost Ik zeg maar, had ik eens met hem opgepraat. Ik heb nog pas een 200 randje geleerd, mos. Bij de mos voor die school. Zie je? Ja. Laat ons reis krijgen, hebben we deze. Hoe hebben we deze?
Ja, wat is het nou weer? Ik verzoek me altijd mijn nice. Wat is ook niet helemaal. Ik heb jou aan gezegd aan die 200 randje man wat ik wil leen. Alsjeblieft man, we worden nodig. Ja, man, ik heb 10 jaar, man, ik heb lang gezien later. Ik kom vanaf in huis. Ik kwam mijn glas in huis. Nou, wat de tijd is later. Ja, ik kan niet zien hier komen of zo. Zakken maar die leenders. Jelle zijn dronk ook nog. Ons moet zorgen voor iets voor die eten. Ik zeg jou Dan ga je me 1 keer betalen. Ja man. betalen ja. Nou, ik ga kijk wat kan ik maken. Wat kan ik veel geven? Kom zo hier, ja. Maar die was in een lijntje, oude man. En dan wil ik zelf een lijntje maken, heel veel. Ja, is het nou een Vicky? Maar kan we zo niet Wat maken jullie hier? Kom eens gaan luisteren, man. Kijk, je maat heb je nog. Kan je bestoep Als genomen? te lagen, man. En dan is het nou Ik hoor niet, man. Ik hoor je nog jaren geleden. Wat toch jij vrij? Ik hoef je niet verstaan. Als je geld geleerd die man. Ons ouders kunnen wij geven vrij. Mijn man, hier, jij lief. Kinders man. Als ouders Die man, gaat toe maar, alsjeblieft, hoor. Gaat toe maar, alsjeblieft. Ik hoef alle goed uit. Bij Ons zijn nog bezig om te dranken. Maak voor Ons mensen kallen hier met ons. Onze kanus kan nou wel. Ja, maar die zijn. Ah, ga niet bij. Ik hou niet van die goede, maar ik kan niet serieus niet meer doen. Ik heb geschreven zit met de goede man. Weet je wat? Ik heb een plan. Ik is een mooie moe van mijn baas. Goed, ik weet hoe jij voelt mij. Ik is op een punt waar ik net voel ik wil beginnen. Ik heb meer hoe met dat gaan praten. Nou, als we nou maatschappelijke werken wat langs kom maar zo zien. Ik was fiscaal om laatst gaan zien. Toen meer ook meer een nummer georganiseerd. Toen kon ik maar zo'n nummer zien. Nou, ons kan die nummer op jou. Ja, zing je. Laat ons kan ja, want ik kan niet zo niet. Ik is in mijn nieuwe kleren. Ik moet die hele week nog met die hockey opgeschreven zitten. Ik is in schoenen niet. Nee, man, dat is recht. Ik moet een boterbak met broodskool te nemen. Ik is een broodblokje. Nee, man, nee, maar maak je recht, man. Dus kom ik voel ooit man op bial. Ja, bial. Ik ga dat bial. Ik is nog klaar eten, maar nog alleen. Hallo. Ja, je juffrouw heeft me gezegd dat ik zal een dag komen morgen. Ik heb jou, hij is nog adres gekregen en ja. Zo ik zal morgen daar wees, zo bij 12 uur in de dag rond. Als het, oké, dan is het echt zo. Die kop van mij is zo zuur. Als hij niet is op kop skikie voor Weet je wie gaat er pas op pad komen? Ai, Dus met papi die gaat ons boeken zo toe. Die boetie gaat Goeiedag, zuster Koekie en Pas. zuster Kokkie. Ja, dat is koekie, pasta en dat is koekie. Oh, jammer. Maar wat gaan dan vanmorgen aan jullie lijkt baie van die patta? Ai, pas, dat is net zo kop skikie. Mijn kop is zo zuur. Mijn zusters, is daar voor jullie. Amen. Jullie voelen dadelijk een beetje alleen. Maar nou, onze vader, ik zal je nooit alleen lossen. Ja, dat is Zo vandaag wil ik voor jullie bemoedigen. Krijg jullie pad recht bij de Heer. weer zo. Ik zal voor jullie bidden. Nee. Maar als je die dag een kans krijgt, kom maak het draai. Ja, bij die dienst. Dan zal het beter gaan. Ja, dank je. Dank je voor die koekie, pasta. Ons zal haar aanvat. Ja, maar mijn kop is nog zuur. Baby, ons moet een rare beginnen plannen. Ons kan niet zo overleven nie. Ons zal maar met die gelegenheid gericht. En bij je keer, ik kom om het levensrecht te krijgen. Ik was nog bij je moe van die gedronken.
Die boetie gaat ook nog zeggen, ja, het kost. Sasa, ga je verder. ons zal ons levensmoeder recht krijgen. Ai, Ja, als met zo'n dag kom. het is met die kant. Deze kant. Ja, die kant. Die kan niet. Jij, kijk daar eens, waar is je ma? Ja? Ons gaan. Ja? Ja, niet goed, je goed, jong. Ja? Kijk, Waar is de schuld? nee, mama, dat gaat mij gaat er nog even betaald voor mij, nee. Nooit, ik zal... Jullie Dat gaan is kunnen een raken. dezelfde story, boet. Ik zal niet schuldig bij de mensen. Jij. Oké. Jij, Ik zal met jullie. Ik begin niet zo nodig. Nee. Alsjeblieft, morgen luister van mij, hè. Morgenochtend die kan samen gaan tot daar bij EasyPay. En dan als zij gejaagd is, gaan samen bakken. Wat is Anna goed en van Gier voor mij? Van hij goed en van morgen. Ik zal double betaal. Ja, Nee. Jij betaalt 400, nee? ja. En 300, nee? 350 zo man. Kijk, joh, je 500. Hoe kom je eens om mensen? Hij kent dat ook eens. EasyPay toe. Hoeveel je pay? Alsjeblieft toch, die pastoor. Ja, kan jij gaat morgen met jou Morgen. 7 o'clock de morgen, dat komt niet. Praat man. Kom naar mij toe. Kom naar mij toe. Kom. Morgenochtend, 7 o'clock, ik zal heel vaak nee. Heel 2 uur staan. Nee. Hela. Alsjeblieft toch. Morgenochtend. Ja. Mijn gejaagd. Ons gaan morgen 7 o'clock. Ja, dit is gezegd. Ja, wie gaat zeggen dat mijn wijn kan maken? En of ik jullie kan nog spreken, dan ga ik jullie komen hebben mij eens. Jullie kan nog. Alsjeblieft toch, maar niet zoals je. Jij is een vriend van ons. Ik kon gaan uit Ik heb die wijn op schuld gevat bij jullie niet. Jullie vriend op schuld wel. Waar is mijn gejaagd? Die zit op een bedrag, die kost 7 bedrag, dan ga je uit. Kost je. Maar je zegt gaan. Gebel. Ik is in maatschappij te werken. Wala te klagen leeg. Klagen leeg? Van die huishouding en wat in die huis aan gaan. Onze huishoudens is aan nog uit. Dat is wat voor mij gezegd was oorgewonnen. Wat was daar nog voor je gezegd? Dat ile drank dan daar wordt kyk na die kinders nie en ile waren nie. Daar word nie Wat die kinders. Wat te goed van praten, hulle nie als hebben hulle onderwijzers van ons. Nee, maar dat is recht. Ik wil net vir ile persoonlik kom laat weet. As dinge gaan verbeter, dan gaan ile se kinders afgevat word en dan gaan die maatskappy intree. En ek sal oor 'n maand of so sal ek via huisbesoek kom doen. En as dinge nie verbeter nie, dan gaan ons intree. Is reg, mevrouw? Als u zo voelt, kan u maar komen naar ons toe. Ons huishoudings is recht. Je kan gaan kijken, banden die huis is schoon en netjes. Nog wat de huishoudings praat, hulle van wat die recht is. Die kinders het elke dag by hulle onderwysers gekla van hulle honger. Hulle is nie netjies aangetrek by die skool nie en dit is maatskap siende daar. Alles mos goed, hulle kan mos hulle self reg aantrek. Maar hulle eet, maar hulle klaar nog steeds. 'n bietjie rys en 'n bietjie soja man. Als ons hier, as kinders wat eet. Om te eet. Wat met ons nou nog? Maar soos ek kan sien, ile is 'n bietjie down. Ons Dinge moet verander. Anders dan jy is in.
Nee, dat is recht mevrouw maatschappelijke werker. Ons zal proberen om dingen maar te veranderen. As jullie dat zo en ik zal een maand, zo zal ik weer eens bezoeken. Om zeker te maken aan zeker. Dat is recht zo mevrouw. Oké, dankjewel. Bye. Die kinders. Maar maatschappelijke werker. Jullie moeten drank los, man. Moet zondag kerk toe gaan. Jullie moeten kerk toe gaan, ja. Onthou je nog wat in die Pasen? Die Pasen Die jongens is de eerder uit boodschap wat die was gegeven. Ja, onthoud dit. Ons moet En dan kan je laten met arme kind afgevat worden. Hey, kind gaat afgevat op een gebrek die laatste centje. Met die roeidrank. Nou, maar gaat het nou je helpen met die skulkjes? Ja. En dan gaat het maar veranderen. Ja, gaan jullie aan met 1000 rand geven. zondag keer. Ja, zondag ons allemaal gaan samen. Ik wil zien dat je laat is. Oh ja, tuurlijk is het mooi. Ek is baie dankie